Het was een stil zondagmiddag toen Clara, met haar groot ogen vol kinderlijke nieuwsgierigheid, op het gebloemde tapijt in de woonkamer zat met een pop in haar handen. Ik, mevrouw Lucia, zette bij in de koken, met de oude radio die zachtjes liedjes speelde die naar herinneringen roken. De geur van kaneel vermengde zich met het geluid van de fluitketel en de zachte bries die door het half open raam naar binnen kwam. Zonder enige waarschuwing, met dezelfde natuurlijkheid, waarmee ze zou vragen waarom de lucht blauw is, keek Clara naar mij en stelde de vraag die een koude, directe slag toebracht aan mijn al vermoeide hart. Oma, waarom zegt mama dat je al had moeten sterven? Even stond de tijd stil. De fluitketel floot op de achtergrond, maar ik hoorde het niet. Mijn ogen fixeerden zich op mijn kleindochter met een pijn die niet kon worden ingehouden. Wat slechts een andere middag van spelen had moeten zijn, veranderde in een confrontatie met spoken uit het verleden. Mijn handen trilden, terwijl ik de witte porseleinen kop vasthield, dezelfde die mijn moeder gebruikte om thee te serveren op zondagen, en ik voelde de grond onder mijn voeten verdwijnen. De onschuld van dat 6-jarige kind had mij zojuist, zonder het te weten, de scherpste dolk overhandigd, die iemand in mijn hart kon steken. Ik ging langzaam zitten in de blauwe fluwelen fauteuil, degene die mijn toevluchtsoord was geweest tijdens zoveel slapeloze nachten, en keek naar Clara. Haar bruine haar viel in krullen over haar schouders, precies zoals dat van Isabel toen ze dezelfde leeftijd had. Dezelfde Isabel, die nu op 32-jarige leeftijd mijn dood wenste met een koelte die dieper sneed dan elke kermis. Hoe zijn we hier gekomen? Hoe kan een dochter de dood van haar eigen moeder wensen? En hoe kan zo'n puur kind zulke giftige woorden herhalen, zonder hun gewicht te begrijpen? Clara ging door met het spelen met haar pop, onwetend van de tranen die stilletjes over mijn gerimpelde gezicht stroomden. Voor haar was die vraag slechts een van de vele die ze elke dag stelde. Voor mij was het de finale confrontatie met een waarheid die ik 3 decennia lang had proberen te begraven. Ik sloot mijn ogen en liet de herinneringen mee terugnemen naar het begin van alles, toen ik slechts 17 jaar oud was en Isabel in mijn buik droeg. Het was 901 moeite in een houten kroot aan de rand van de stad, zonder stromend water, zonder elektriciteit, alleen met het gezelschap van een man die mij elke avond sloeg wanneer hij dronken thuis kwam van het werk. Joachim wilde dat kind niet. Hij zei dat nog een mond om te voeden onze volledige ondergang zou betekenen. Ik herinner mij de nachten waarin ik op de koude vloer lag, hongerig, mijn buik strelend en de baby die in me groeide belovend dat alles goed zou komen. Logens die ik ons beiden vertelde, omdat ik wist dat ik geen mogelijkheden had om een dochter groot te brengen in die hel. Ik werkte door afval te verzamelen op straat, verdienend enkele centen per dag, terwijl Joachim alles uitgaf aan jenever en koken. Toen Isabel werd geboren, op een regenachtige maartochtend, hield ik haar in mijn armen en voelde een liefde zo intens dat ik dacht dat mijn borst zou exploderen. Ze was klein, delicaat, met dezelfde grote ogen die Clara vandaag heeft. Maar liefde betaalt geen rekeningen, zet geen eten op tafel, houdt de gevaren van een gewelddadige man die dat kind als een hindernis zag niet weg. 3 maanden lang vocht ik als een leeuwin om haar bij me te houden. Ik stond 's ochtends vroeg op om te werken, liet haar achter bij een oude buurvrouw die medelijden had met onze situatie, kwam uitgeput thuis en moest nog steeds het geschreeuw en de slagen van Joachim trotseren. Hij zei dat als ik me niet van dat ding zou ontdoen, hij er zelf voor zou zorgen. De bedreigingen waren expliciet, ijskoud, vergezeld van blikken die mij van terreur deden beven. Het was toen dat mijn verre nicht, Helena, verscheen als een engel. Zij en haar man konden geen kinderen krijgen en hadden een comfortabel leven in de hoofdstad. Ze boden aan om tijdelijk voor Isabel te zorgen, totdat ik me kon stabiliseren. Het is maar voor even, Lucia, zei ze mijn handen liefdevol vasthoudend. Wanneer je beter af bent, kun je haar terughalen. Ik gaf mijn dochter weg op een junimorgen, met mijn hart verscheurd in 1000 stukjes. Isabel huilde in Helena's armen en ik huilde mee belovend dat ik snel terug zou komen.
maar het leven heeft een wrede manier om beloften in leugens te veranderen. Joachim verdween kort daarna, nam de weinige bezittingen mee die we hadden, en ik bleef volledig alleen achter, nog harder werkend om genoeg geld bij elkaar te krijgen om mijn dochter terug te halen. Jarenlang stuurde ik brieven, telefoontjes, kleine geldbedragen naar Isabel. Helena stuurde mij foto's van haar opgroeiend, schoolrapporten, tekeningen die ze maakte, maar naarmate de jaren verstreken en mijn financiële situatie precair bleef, werden de bezoeken steeds schaarser. Helena begon te insinueren dat Isabel zich goed aanpaste, dat ze mij tante noemde en Helena als echte moeder beschouwde. Wat ik niet wist was dat Helena, om Isabel te beschermen tegen de pijn van verlating, een ander verhaal had geconstrueerd. Ze vertelde haar dat ik haar had afgewezen, dat ik haar niet wilde, dat ik haar had weggegeven, omdat ik niet om haar gaf. Het was makkelijker om mij als schurk af te schilderen dan een kind de complexiteit van armoede, huiselijk geweld en de wanhoop van een tienermoeder uit te leggen. Toen Isabel 15 werd, had ik eindelijk genoeg financiële stabiliteit om te proberen onze relatie te hervatten. Ik werkte als schoonmaakster in 3 verschillende huizen, had een klein appartement gehuurd en droomde ervan mijn dochter terug te krijgen. Maar toen ik haar ontmoette, was ze niet langer de baby die ik had weggegeven. Ze was een opstandige tiener, met ogen vol wrok en een versie van het verhaal, die mij het monster van haar kindertijd maakte. Waarom ben je gekomen? Vroeg ze tijdens die eerste ontmoeting, met een koelte die me sneed als een scheermes. Je wilde me niet toen ik een baby was, waarom wil je me nu? Ik probeerde uit te leggen, probeerde de waarheid te vertellen, maar haar wonden waren te open, te geïnfecteerd door het gif van wrok dat jarenlang was gekweekt. Voor Isabel was ik de moeder die haar had verlaten, uit egoïsme, niet de vrouw die de pijnlijkste keuze van haar leven had gemaakt om haar te beschermen. Gedurende de volgende jaren waren onze ontmoetingen gespannen, geladen met beschuldigingen en misverstanden. Isabel trouwde jong, kreeg Clara en bouwde een leven waarin ik alleen bestond als de bittere herinnering aan verlating. Ze stond me toe mijn kleindochter te zien, maar altijd onder toezicht, altijd met bijtende opmerkingen over hoe ik die kans niet verdiende. En nu, op 73-jarige leeftijd, met een moe hart en trillende handen, hoorde ik van mijn eigen kleindochter dat haar moeder mijn dood wenste. Alsof ik nog niet genoeg had betaald voor het proberen te redden van het leven van mijn dochter door haar weg te halen, uit een omgeving waar ze had kunnen sterven van honger, geweld of verwaarlozing. Clara ging door met spelen, neuriënd een kinderliedje dat ze op school had geleerd, volledig onwetend van de emotionele storm die ze had ontketend. Ik stond langzaam op en ging naar de slaapkamer, waar ik in een oude schoenendoos alle documenten bewaarde van een verhaal dat niemand wilde horen. Brieven die ik jarenlang aan Isabel schreef, foto's die Helena me stuurde, krantenknipsels over banen die ik kreeg, certificaten van cursussen die ik volgde in een poging mijn leven te verbeteren. Alles om op een dag te kunnen bewijzen dat ik haar nooit had verlaten uit gebrek aan liefde. Maar uit liefde. Het was op dat moment dat een idee begon te ontkiemen in mijn vermoeide geest. Als Isabel haar eigen dochter tegen mij had vergiftigd, was het misschien tijd dat Clara de waarheid leerde kennen. Niet door confrontaties of discussies, maar door een stille nalatenschap en gedocumenteerde versie van de feiten die ze kon ontdekken wanneer ze rijp genoeg was om het te begrijpen. Ik begon elk document, elke foto, elke brief zorgvuldig te organiseren. Ik kocht een eenvoudige recorder en begon mijn versie van het verhaal te vertellen, mijn door emotie gebroken stem vertellend aan een cassette, de geheimen die ik decennia lang had bewaard. Ik vertelde over de nachten waarin ik huilde van verlangen, over de banen die ik verloor, omdat ik de hele tijd aan haar dacht, over de mannen die weggingen, omdat ik te veel praatte over de dochter die ik had verloren. Wekenlang werkte ik aan dit geheime project. Clara kwam me elke middag bezoeken
en ik gebruikte elk moment om onze interactie op te nemen, haar onschuldige vragen, haar kristalheldere lach, als een manier om haar in de toekomst te laten zien hoe close we waren, ondanks Isabels inspanningen om ons te scheiden. Maar geheimen, hoe goed bewaard ook, hebben een eigenaardige manier om boven water te komen. Isabel ontdekte mijn project op de ergst mogelijke manier. Clara, in haar onschuld, maakte een opmerking over het boek dat oma maakte over de familie. Isabel werd woedend en interpreteerde mijn initiatief als een poging om haar dochter tegen haar te manipuleren. De confrontatie vond plaats op een regenachtige dinsdagmiddag. Isabel kwam naar mijn huis als een orkaan met rode ogen van woede en handen trillend van verontwaardiging. Clara was op school, dus we waren alleen voor wat ons eerlijkste gesprek in decennia zou worden. Hoe durf je, schreeuwde ze, de banden die ze in Clara's kamer had gevonden op tafel gooiend. Hoe durf je te proberen mijn dochter tegen me op te zetten met je logens? Ik haalde diep adem en besloot voor het eerst in 30 jaar niet te zwijgen. Het zijn geen logens, Isabel. Het is de waarheid die je nooit wilde horen. Waarheid. Je waarheid is dat je me verliet toen ik 3 maanden oud was. Je waarheid is dat je eigen leven koos boven dat van je dochter. Mijn waarheid, antwoordde ik, met een kalmte die mij verbaasde, is dat ik jouw leven koos boven het mijne. Denk je dat het makkelijk was om mijn baby weg te geven? Denk je dat ik sindsdien 1 nacht goed heb geslapen? Ik liet haar de brieven zien die ik schreef, de banen die ik kreeg, de offers die ik bracht. Ik liet haar de foto's van haar zien, die ik altijd bij me droeg, de tekeningen die ze op school maakte en die Helena me stuurde, de gebeden die ik op stukjes papier schreef, waarin ik God vroeg haar te beschermen. Ik was 17 jaar oud, Isabel. 17 jaar oud, zonder familie, zonder geld, met een man die mij elke avond sloeg en dreigde je pijn te doen. Wilde je dat ik je liet sterven van de honger om mijn egoïstische moedertroost te bevredigen? Wilde je dat ik je liet opgroeien te midden van geweld, alleen om te kunnen zeggen dat ik je nooit had verlaten? Even zag ik iets anders in Isabels ogen, een barst in het pantser van woede dat ze door de jaren heen had opgebouwd. Maar de wond was te oud, te diep om in 1 gesprek genezen te worden. Je had harder moeten vechten, mompelde ze, al met minder overtuiging. Andere moeders kunnen het wel. Andere moeders hebben steun, Isabel. Andere moeders worden niet elke dag geslagen. Andere moeders zien hun kinderen niet als doelwitten van geweld, van ongecontroleerde mannen. Ik deed wat ik kon, met wat ik had. En wat ik had, en wat ik had, was alleen liefde, een liefde zo groot, dat ze in staat was de eigen geluk op te geven, om ervoor te zorgen dat jij een kans zou krijgen. De tranen begonnen over Isabels ogen te stromen, en even was ze weer die baby van 3 maanden, die ik meer dan 3 decennia geleden voor de laatste keer had vastgehouden. Ze stak aarzelend haar hand uit en raakte een van de vergeelde brieven aan, waar ik had geschreven voor mijn dochter Isabel, die ik elke dag in mijn hart draag. Waarom heb je mij dit nooit verteld? Vroeg ze met een gebroken stem. Omdat je nooit wilde luisteren. Omdat elke keer dat ik probeerde uit te leggen, je mij afkapte, mij beschuldigde, mij een leugenaar noemde. Omdat Helena een versie van het verhaal had geconstrueerd, die makkelijker te accepteren was dan de complexe en pijnlijke waarheid. Gedurende de volgende uren praten we zoals we nooit eerder hadden gepraat. Ik vertelde over de nachten waarin ik door de straten wandelde, alleen om dicht bij het huis te zijn waar ze woonde, over de banen die ik zocht dicht bij haar school, alleen om haar voorbij te zien lopen, over de kerstmissen die ik alleen doorbracht, terwijl ik cadeaus bewaarde die ik nooit kon geven. Isabel, op haar beurt, vertelde over het gevoel van verlating dat ze sinds haar kindertijd droeg, over hoe ze zich afgewezen voelde, elke keer dat iemand opmerkte dat ze meer op Helena leek dan op mij, over hoe ze woede had opgebouwd als verdedigingsmechanisme tegen de pijn. Toen Clara die middag van school kwam, vond ze moeder en oma naast elkaar op de bank zittend, samen bladeren door een fotoalbum dat een liefdesverhaal documenteerde, dat was opgebouwd in afstand en stilte.
Oma, vroeg Clara, met haar gebruikelijke nieuwsgierigheid, waarom huilen jullie? Isabel keek naar mij, toen naar haar dochter, en voor het eerst in decennia zag ik trots in haar ogen toen ze me voorstelde, omdat oma een heel mooi verhaal heeft verteld over toen ik een baby was. Die avond, nadat Isabel en Clara waren weggegaan, zat ik alleen in de blauwe fauteuil en reflecteerde over de transformerende kracht van de waarheid. 30 jaar lang had ik het gewicht van schuld en stille veroordeling gedragen. 30 jaar lang had Isabel het gewicht van verlating en afwijzing gedragen. En dat allemaal, omdat niemand de moed had gehad om te gaan zitten en naar de volledige versie van het verhaal te luisteren. Ik pakte de cassette waarop ik mijn verhaal had opgenomen en zette het aan. Mijn stem, gebroken door emotie, vertelde aan een onzichtbaar publiek de details van een reis die een bang tienermeisje had getransformeerd in een vrouw die had geleerd dat ware liefde soms offers vereist die alleen een moeder kan maken. En als je tot hier bent gekomen, deze pijnlijke maar transformerende race volgend, is het omdat je begrijpt dat de belangrijkste verhalen degene zijn die niemand wil vertellen en die weinigen de moed hebben om te horen. Het zijn deze verhalen, geladen met ongemakkelijke waarheden en onmogelijke liefdes, die gedeeld moeten worden, zodat andere families niet hele decennia verliezen door misverstanden te voeden. Abonneer je op ons kanaal om verhalen zoals dit te blijven volgen, want elk onverteld verhaal is een levensles die niet alleen degene die het beleeft kan transformeren, maar degene die de gevoeligheid heeft om er naar te luisteren. De volgende maanden waren van wederopbouw. Isabel begon Clara vaker mee te nemen om me te bezoeken en geleidelijk begon onze relatie te genezen. Het was niet makkelijk, wonden van decennia sluiten, niet van de ene dag op de andere, maar voor het eerst waren we bereid naar elkaar te luisteren, zonder oordelen, zonder beschuldigingen, zonder de behoefte om gelijk te hebben. Clara, in haar kinderlijke wijsheid, werd de brug tussen ons. Haar onschuldige vragen dwongen ons eerlijk tegen elkaar te zijn. Haar lach herinnerde ons aan wat echt belangrijk was. Haar onvoorwaardelijke liefde toonde ons dat vergeving mogelijk is, wanneer er bereidheid is om te begrijpen. Op een zondag in december, bijna een jaar na die verwoestende vraag over waarom Isabel mijn dood wenste, stelde Clara mij een andere vraag, die definitief de koers van ons verhaal veranderde. Oma, nu ik weet dat je heel veel van mama houdt, mag ik je oma van het hart noemen. Ik hield haar kleine handjes tussen de mijne, keek in haar stralende ogen, die alle onschuld van de wereld reflecteerden, en antwoordde, mijn lieverd, ik ben altijd je oma van het hart geweest. Ik wachtte alleen tot jij dat zou ontdekken. Isabel, die het tafereel vanuit de keuken bekeek, kwam dichterbij, en voor het eerst in meer dan 30 jaar omhelsde ze mij zoals een dochter haar moeder omhelst. Dank je wel, mama, fluisterde ze in mijn oor, dank je wel dat je me hebt gered, ook al begreep ik dat daarvoor niet. Op dat moment begreep ik dat ik de belangrijkste les van mijn leven had geleerd, ware liefde zoekt niet onmiddellijk begrepen te worden. Het plant zaden in de hoop dat ze op een dag, op het juiste moment, zullen ontkiemen en bloeien. Moederliefde is in staat decennia te wachten op een omhelzing, jaren op een woord van erkenning, een heel leven op een gefluisterd, dank je wel. Vanaf die middag veranderde onze familiedynamiek volledig. Isabel begon me te betrekken bij belangrijke beslissingen over Clara, raadpleegde mij over onderwijskwesties, vroeg mij om advies over moederschap. Clara begon in de weekenden bij mij te slapen, en samen kookten wij, keken wij naar oude films en hielp ze mij bij het organiseren van foto's in albums die ons verhaal van liefde, scheiding en hereniging vertelden. Ik ontdekte dat oma zij nog bevredigender was dan ik me had voorgesteld. Elke glimlach van Clara, elke ik hou van je oma gefluisterd voor het slapen gaan, elke tekening die ze maakte van onze familie, nu altijd met ons drieën samen, was een bevestiging dat het de moeite waard is om te wachten op het juiste moment van dingen. Isabel, op haar beurt, begon de complexiteit
te begrijpen van de keuzes die wij als moeders maken. Toen Clara de puberteit bereikte en enkele van haar beslissingen begon te bevragen, zocht ze mij op om te praten over de uitdagingen van het balanceren van liefde en discipline, bescherming en vrijheid. Nu begrijp ik het, zei ze me tijdens een van die gesprekken, hoe moeilijk het voor jou moet zijn geweest om die beslissing te nemen. Ik kan mij nauwelijks voorstellen Clara aan iemand anders te moeten geven om op te voeden, zelfs wetend dat het beter voor haar zou zijn. Het was geruststellend te zien dat Isabel empathie had ontwikkeld voor het bange tienermeisje dat ik ooit was, dat ze had begrepen dat moeders geen heldinnen of schurken zijn, maar gewoon vrouwen die hun best doen met de omstandigheden die het leven hen presenteert. Naarmate de jaren verstreken, werd ons verhaal een voorbeeld voor andere families die soortgelijke situaties doormaakten. Isabel begon vrijwilligerswerk te doen bij een organisatie die tienermoeders steunde en hielp alternatieven voor hun situatie te vinden, zonder oordelen of druk. Zij zei altijd dat ze wilde voorkomen dat andere families decennia gescheiden zouden doorbrengen door misverstanden. Clara groeide op met kennis van de volledige waarheid over ons verhaal, begrijpend dat families op verschillende manieren worden opgebouwd, maar dat ware liefde altijd een weg terug naar huis vindt. Ze werd een empathische jonge vrouw, die mensen niet beoordeelt op uiterlijkheden, die weet dat elk verhaal meerdere versies heeft en dat de waarheid meestal ergens daartussenin ligt. Vandaag, op 80-jarige leeftijd, wanneer ik terugkijk en deze reis herzie, voel ik een diepe vrede in mijn hart. Ik heb geleerd dat tijd zijn eigen wijsheid heeft, dat de meest intense pijnen kunnen transformeren in de meest waardevolle lessen, dat vergeving een cadeau is, dat wij vooral aan onszelf geven meer dan aan de mensen die ons hebben gekwetst. De vraag die Clara die zondag stelde, waarom zegt mama dat je al had moeten sterven, transformeerde zich in de katalysator van onze familiegenezing. Als zij niet de onschuldige moed had gehad om die vrijheid te verwoorden, hadden we misschien de kans gemist om opnieuw verbinding te maken voordat het te laat was. Nu, wanneer Clara haar eigen kinderen meent om mee te bezorgen, vertelt ze hen het verhaal van de overgrootmoeder, die zoveel van haar dochter hield dat ze in staat was haar aan andere mensen te geven, om op te voeden, 30 jaar geduldig wachten tot die liefde zou worden begrepen en beantwoord. Ze leert hen dat waar liefde soms vormen aanneemt die we niet onmiddellijk begrijpen, maar dat het altijd de moeite waard is mensen de kans te geven hun keuzes uit te leggen. Met elke generatie die voorbij gaat, krijgt ons verhaal nieuwe hoofdstukken, maar de essentie blijft hetzelfde. Moederliefde is onbreekbaar, in staat om decennia van scheiding, misverstanden en pijn te overleven. Het is een liefde die niet opgeeft, die niet moe wordt, die geduldig wacht op zijn moment om erkend te worden. En de grootste les die ik heb geleerd en die ik hoop achter te laten als nalatenschap voor mijn familie, is dat het nooit te laat is om naar de volledige versie van een verhaal te luisteren. Dat het nooit te laat is om excuses aan te bieden, te vergeven, opnieuw te beginnen. Dat families niet alleen worden gedefinieerd door bloedsbanden, maar door de bereidheid om onvoorwaardelijk lief te hebben, te begrijpen, zonder te oordelen, te accepteren, dat wij allemaal ons best doen met wat wij hebben. Want wanneer ik Clara, oma van het hart, hoor roepen met haar zoete en vrolijke stem, wanneer ik Isabel naar me zie kijken met trots en dankbaarheid, wanneer ik de armen van mijn achterkleinkinderen me liefdevol voel omhelzen, weet ik dat elke verkoten traan, elke slapeloze nacht, elk moment van verlangen de moeite waard was. Want ware liefde vindt altijd zijn weg terug naar huis. Altijd.